Een streepje muziek mocht zeker niet ontbreken op de boekvoorstelling van Bart Caron. In het boek Van op de frontlijn houdt de voorzitter van de commissie Cultuur van het Vlaams Parlement het cultuurbeleid van de afgelopen 50 jaar een spiegel voor. We hebben zelf, Giridig en ik, die het boek samen hebben geschreven, hebben allebei actief ook gewerkt in het cultuurbeleid of een kabinet en later hier voor mij in het parlement. Dus we zijn een betrokken partij. Hè? En in die zin is die spiegel niet de nabije. Het is het idee van, we zitten erin, we gaan er dan weer van, verder van afzetten. Zo. En op die manier reflecteren we als halve, hele, halve, ja, hoe moet je het zeggen, betrokkenen bij vele ontwikkelingen in Vlaanderen. In de commissie laat Caron vaak zijn ongenoegen blijken voor het gebrek aan belang voor cultuur. Hij is ook zeer kritisch voor het besparingsbeleid onder minister Sven Gats. Als je nu kijkt naar de besparingen van de voorbije legislatuur bijvoorbeeld, dan merk je dat die in cultuur het diepst zijn gegaan. Hè. Veel meer dan in andere domeinen, dat het herstel ook niet is gebeurd. Kortom, al is Vlaanderen het land van cultuur, want zo zijn we toch bekend in de wereld. Hè. Ik bedoel, van de Vlaamse primitieven, van Anthérèse de Keersmaker, Ben van de Keibus en noem maar op. Ja, dat cultuur toch te ver op de achtergrond zit. En dat is toch wel jammer. In die zin is mijn missie niet helemaal geslaagd in het parlement. Bart Caron wil zich opnieuw meer in de praktijk met cultuur bezighouden. Daarom stopt hij met de actieve politiek na een carrière van 15 jaar als Vlaams parlementslid. Aan alles komt een eind en ik heb ook het gevoel dat ik een periode rond maak, hè, dat het eigenlijk rond is. En dat de stap terug de logische stap terug is. Dat betekent niet dat mijn leven minder waardevol wordt of minder boeiend wordt. En er komen fijne mensen bij en ik hoop dat zij nog met meer passie dan mezelf voor de culturele zaak gaan. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.